En toen bent u met die zak geld hier naartoe gekomen? Toen, ja, ik denk dat ik eens adverteren. Van, nou kan ik wel iets groters kopen, zeg maar. En toen kreeg ik dus een brief van de mensen die dus hier woonden. En er stond dit huis in beschreven. En zoveel kamers en zo groot. En vroegen ze dus... wat was het nou? Even kijken, het was... 42.000 gulden was dat toen. 42.000, ja. Ja, 42.000 gulden was het toen. Dus dat in... Maar ik denk, ja, dat kan nooit. Want in Nijmegen kost zoiets dubbel zoveel. Dat was daar echt 2 keer zoveel. Maar ik wist ook niet waar Aaijen lag. Ik denk, ja, toch Gennep, ja, neem me niet kwalijk. Maar ik ben ook een Noorderling. Ik denk, na Gennep is alles dichtgespreken. Dacht ik echt toch. Dus dat neem me niet kwalijk. Want nou weet ik wel dat het allemaal anders is. Maar zodoende kwam ik, was in Heijen, vlogen we af. Ik denk, ja, het zal wel Heijen zijn. Maar was niet, want de mensen zeiden, Heijen is nog veel verder. Goed, dat was hier dan. En dan kom ik hier, het huis was heel donker, was heel, ja, een beetje vies. In de oorlog hadden hier waarschijnlijk motoren gestaan of zo, want het was helemaal met olie en zo. Dus, maar daar heb ik dat geel gemaakt, hè, dit. Daarom zit die kleur er, het was echt heerlijk stenen en zo. Maar zodoende ben ik dus hier gekomen, ja. En die kozijnen heeft u ook zelf gedaan? Ja, die zijn nog allemaal uit de tijd. Ik ben chemicus van beroep dus eigenlijk, hè. Dat is mijn oude beroep dus, hè. En ik maak dus alles. Hallo! Ik maak dus dingen gewoon dat ze niet meer rotten. Die rotten niet. Achter heb ik dus ook de kozijnen nog in zitten van 1780, want het achterstuk is van 1780. En die kozijnen zijn echt nog van 1780. Dat zijn ze. Dus deze kozijnen, Kunnen ze zien er misschien niet zo Ze zijn niet mooi. mooi uit, Ja, maar dit gaat nooit rotten. dat gaat nooit rotten. U heeft een bepaald mengseltje gemaakt. Ja, ik kan alles. Alles. Op chemisch gebied kan ik alles. Maakt niet uit wat. Maar, Maar. Je vraagt me. Ja. ja, Ja, maar daarom woon ik hier wel. maar, Maar zo als kan ik dat ding ook omhoog houden, zeg maar. Ja? welk ding? Dit geval. Vanwege uw mengseltje staat het nog steeds overeind. Daarom staat ik geef nooit geld uit. En dat ding, nul. Helemaal nul. Niks. Interesseert me niks wat mensen wat denken en wat ze denken. Dit is eventjes zo. Oh ja. Ik kan dat wel verbeteren. Maar dit is niks anders dan kunst. Dit is gewoon... Dit is niks. Was totaal verrot op een gegeven moment. Dat maakt... Maar meneer Van Veen, Ik doe er nog geen nieuwe plank aan zitten. mag ik meneer Van Veen zeggen? Ja? Waar staat die J voor? Jan? Ja, Jan. Jan van Veen. Johan, ja. Johan. Ja. Ja, wat zeggen ze nog maar? Jan van Veen? Ja, Johan. Oké. Ja. Als we dan naar binnen kijken, meneer Van Veen, het is net een poppenhuis. Ja, dat is van mevrouw. Mevrouw die verzamelt poppen. Ja. Dat is speelgoed, kinderspeelgoed en poppen en zo. Ja. Ja, dus ik geef niks om geld. Echt niet. En- Het geld interesseert me helemaal niks. En uw vrouw, ik zag net iemand om de hoek kijken. Ja, mevrouw. Ja, denkt u dat ze er even bij wil komen? Nee, dat doet ze niet. Dat doet ze niet. Nee, dat doet ze niet. Is zij ook Twents? Een tukker, ja. Ook een tukker? Ja. Dus die- Weet u wat tukkers betekent? Tukken, hè, dat vind ik in Limburg, want ik sta bekend... Tukken dus is toch een dutje doen? Nee, dat denkt u maar. Een tukje doen? Een tukker is dus iemand die seksueel nogal erg actief is. En een tukkert die. In de broek, ja, dat is tukker. Oh, als je tukkert in de broek? Ja, dat is dan... dan echt, ja. Dat is een tukker. Maar is... Jouw deelzaak voor de gek. Dat is een tukker. Hij lacht, hij heeft het door. Hij heeft het door. Nee, maar hij lacht altijd als het over seks gaat. Dat is ook erg gezond. Is dat. Maar dat is dus ergens een tukker, ja. Dus... Die houdt zichzelf voor de gek. Die ziet zichzelf niet als serieus. Oh, Ja. oh, maar dat vinden wij wel leuk, want Ja. wij nemen onszelf namelijk ook niet zo serieus. Ja. Maar dus dat... dus tukkeren is eigenlijk ook een beetje spotten met jezelf. Ja, dat is tukkeren. Ja, dat is tukkeren. Je ziet absoluut niet zien. Dat baat dus ook niks. Wat je ook doet of laat, je schiet er toch geen donder mee op. Dat zie je dus met die corona wel. Wat is er voor gekke stomme gedoe dat je daar staat en ik hier sta. Dat is nog het stomste wat denkbaar is. En ook alle intimiteit
gaat weg. Ja, kloot is dat, hè? Dat is stom. Ja, Dat is gewoon dom. dat is, ja. Ja, ik ben, ja, moet Dus iedereen het tukkeren staat een beetje op een laag pitje nu bij u. Ja, dat weet ik wel zeker. Ja, bij mij niet. Anders zou ik niet zo met u praten. Nee, want ergens als die corona er niet geweest was, zou ik niet zo open tegen u zijn. Oh? Ja, je moet, dat is nou precies de tukker. Gewoon afzetten en denken, bekijken met elkaar. Jullie zijn echt me schokken. Wie? Allemaal, ja, zo uit de staart. Echt Met jullie corona. Helemaal gek. Wat, dat we op 1,5 meter blijven? Ja, meneer. Ja, het is wel zo, maar het is ook niet goed. Nee, Klopt maar geen dat... bal van, man. dat- Maar moet die kinderen en zo, en dat ze niet allemaal denken over die ouders, wat jullie er allemaal van bakken. Helemaal niks. Helemaal niks. Ellende. Dat is gewoon zo. Overal. Je ziet toch niks anders. Maar ja, Maar- mij maakt het niks hoor. Maar is dat, bedoelt u de media en zo? Nee, alles, de hele maatschappij. Ja. Het is allemaal behoorlijk krom geworden, hè? Ja, de moeilijkheid is gewoon dat de mannen dus al overal de baas zijn. Altijd en overal en eeuwig ook. Dat is de moeilijkheid. De vrouwen hebben in principe dus eigenlijk geen kloot te vertellen. Het gaat over de hele wereld niet. Hallo, Hoe dat is mevrouw? dag mevrouw Van Veen. U bent de mevrouw van de poppen. Ja. Geweldig. Poppen. Is dit uw complete verzameling? Of heeft u er nog meer? Nou, nee, nog veel meer. Niet alleen Nee. dit. Nee. Oké, alleen dit. Niet alleen poppen, maar ook speelgoed. Nou, ik speel maar niet zoveel. Oké. Nee. Uw man begon net aan een heel boeiend verhaal. Althans, een boeiend Ja. hoofdstuk in zijn verhaal. Ja. Want wie is er dan bij u de baas? Nou, dat is heel lang. Het gekke is dus, ik ben begonnen met de handel. Dus in antiek heb ik dus gehandeld. Ja, En ben ik naar de Kamer van Koophandel gegaan. Heb ik dus de firma J. van Veen ja. en zij de baas. Oh, Ja. zij... En dat is nog steeds zo. Nou, we zijn 84 en zij 85. Ik krijg nog altijd van de belasting, dus gewoon de belasting van haar. Ik moet het van haar opgeven. Dus zij is nog altijd de baas. Altijd. Dat is zo'n raar leven dat ik daardoor gehad. Dat is echt niet normaal. Want de mensen zeggen bij de Rabobank, het stomme is, zij is de baas en ze mag niet overschrijven. Haar eigen konto niet. Maar ik als man wel, maar zij niet. Van het bedrijf uit. Ja? Maar het bedrijf is van haar. Maar u bent tekenbevoegd en zij niet. Ja, precies. Ja, maar dan heeft u uiteindelijk toch nog de... Ja, maar dat is Dan- het kromme, dus juist precies in je Ja, maatschappij. zij is eigenlijk de baas van het bedrijf, maar Ja. ook weer niet, want u bent tekenbevoegd. Ja. U mag met de centjes... Ik ben de baas, heeft helemaal geen verstand van antiek. Dus alles wat als ik kromme dingen deed, dan zou zij strafbaar zijn. Het kan toch normaal ook niet. Maar ik ben nooit strafbaar geworden, ik heb altijd goed gedaan. Oh, u bent Ja. altijd braaf gebleven? Nou ja, Brave op die burger. manier, meld op die manier dat ik nog net vertelde in Nijmegen, dat ik dat dus... Ja. Ja, Ja, maar dat is boerenslimheid. Ja, maar het is ook wel uit de hand gelopen. Oh ja? Ah ja. Maar wacht, Maar dat zijn volgende dingen, daar wil ik even niet aan beginnen, want anders dan... Nee, we waren net, vond ik, op een leuk stukje aanbeland. Ja. Want u had het eigenlijk over de hele maatschappij, maar ook Ja. een beetje het wereldbeeld volgens Ja. u. Ja. Dat er zijn te weinig vrouwen die wat te vertellen hebben. Helemaal niks. Nee, maar als ze dat nou wel hadden, of Ja. meer vrouwen, hoe zou de helemaal- wereld er dan uitzien? Ja, natuurlijk krijg je niet allemaal de maatschappij. Daar ben ik dus juist mee aan het werk op het ogenblik. Dus daarom ben ik nog steeds in de handel. Dat is de enige reden dat ik nog steeds in de handel ben. Dus ik ben voor vrouwen. Ik ben een man. Ik zie... Ja, je loopt er met z'n drieën. Maar ergens zie ik u dus... Natuurlijk, ik vind het machtig leuk, hè. Dus, maar ergens zie ik u dus niet zitten, omdat je 3 mannen bent. Ja? Ergens klopt dat niet. Eén vrouw hoort ertussen die iets dat gevoel heeft ergens nog voor kinderen. Als u, Die ons kinderen nou, zitten altijd in de verdrukking. Altijd. als u nou ons met z'n drieën ziet dan, Ja. wie zou u als eerste wegstrepen tegen een leuke vrouw? Nou, kijk, hij is dus die meneer die daar, dus met zijn camera. Ja? Nou, hij maakt dus top video's, hè. Echt fantastische. Dus hè, dat is echt ooit altijd af. En ja, Ik je niet dus, begrijp ik. En ik dan? Mag ik blijven?
U zit er tegenaan. Oeh, Als ik dus zou moeten, dan denk ik dat u dus het meeste zou moeten veranderen. ik zou me het meeste zorgen moeten Op maken. dat punt, ja. Tukker ik te weinig of zo? Ja. Ik moet meer tukkeren? Ja, meer dus, u zou dus meer, dus, ja, toch wel. Dus vanuit het kind moeten redeneren. En dat doet hij dus te weinig, soms. Het kind is dus het belangrijkste. Bij mannen dus niet. Mannen het kind is het gewoon, dat draait het om. Begrijp ik nou uit uw verhaal dat u een regelmatige kijker van dit programma bent? Ja, dat vind ik wel mooi. Maar als ik het dan zo verkeerd zou doen, Nee, doet hij niet. dan zou u geen vaste kijker zijn. Nee, maar dit is een beetje tukkeren wat we nu doen, hè? Ja, nee, ja, kijk, ik vind het dus mooi dat de Limburgers dus zo voor zichzelf opkomen. Hè? Maar bijvoorbeeld het Ripuariaans, hè? Dat is uiteindelijk de Limburgse taal. En dat de mensen daar, dat vind ik dat u lang niet genoeg daarvoor opkomt. Je moet veel fanatieker zijn man daarop. Dat u godverdorie een Limburger bent. Ja, Maar hoe noemde u dat nou? Ripuariaans. Rupi-Ariaans? Ripuariaans. Wat is Dat Ripu-Ariaans? is door de UNESCO beschermde Limburgse taal, hoort daar ook bij. Oh, Ja. Die hoort daarbij. Dat u dat nog niet weet. Dat is dus... nou, Wat ik bedoel, hè? Ik ben een tukker, ik ben hier en ik moet u dat vertellen. Dat is natuurlijk net de omgekeerde wereld. Nee, maar wij zijn meer van de Jip en Janneke taal.